totaal niet. Hey, heb je nou gelezen wat er staat? Wat dan? Je moet zeggen wat je zo leuk vindt. Van alles en nog wat! Harm die doogt niet, die zit maar wat maar hij vindt alle nummers wel leuk. En het is ook zo. Of dat is exact. Ik ben Aldo. En ik vind die leukste. Och, ik ben je nou van het 1000ste keer, man. Ik wil niet met mij niet praten. Nooit meer. Nooit. Het is een naaie dag.